Ik ben hier op een feest vanavond, op een talentenjacht. En ik zit in de jury met Frank van Etten. En ik ga met hem een duet opnemen. Ja, dat is heel verrassend. Maar kijk, ik zing zo af en toe nog een beetje voor de hobby. Gezelligheid, overal optreden, want ik kan het nog niet missen. En ik kom Frankie tegen en hij zegt, we moeten samen een duet opnemen. Nou vind ik Frank van Etten al jarenlang een hele goede zanger. En het is gewoon een goede gozer. Dus ik wil met hem gewoon een duet opnemen. Gewoon voor de lol, voor de gezelligheid. Maar hoe ontstaat het dan? Dat is dan gisteravond bij de voorrondes of zo met een biertje aan de bar. En op een gegeven moment, we gaan een nummer doen. Nou, sterker nog, we zitten aan die tafel. En onderwijl tikt die man, hij zegt, we gaan samen een nummer opnemen. Ik zeg, dat is een goed idee. Zo is dat gegaan. Gisteravond tijdens een talentenjacht hier in Den Ham. En dat is ook nog het enige wat je zelf eigenlijk weet. Want je hebt nog geen idee welke richting het op gaat. Wat voor nummer? Nee. Kijk, Frank is natuurlijk een gevoelszanger, hè? Een zigeunerzanger. We kennen hem allemaal van Leven als Zigeuner. Dat is natuurlijk zijn grote hit. En wat het nou precies moet worden, weet ik niet. Misschien wordt het wel een soort Julio Iglesias, Willie Nelson idee. Dat weet je niet. Maar het kan ook maar zo een andere kant op schieten. We gaan er nog eens even over nadenken. Maar het komt er zeker. We zitten vanavond we zijn jury bij een talentenjacht. Er komen talenten voorbij. En ze kunnen op zich allemaal best goed zingen. Maar zijn ze klaar voor het vak? Het vak zit natuurlijk iets anders in elkaar dan alleen maar even een leuk liedje zingen op een podium. Je moet de mensen vermaken, je moet personality hebben. Er zijn zoveel factoren die erbij komen kijken. En met Frank is een mooi voorbeeld. Ja, hij kreeg in één keer zomaar een knoepert van een hit. Echt een plaat waar heel Nederland mee stond te brullen met het nummer. Geweldig nummer. En nu, als ik hem nu spreek, is hij wel volwassener geworden. Hij is nu meer klaar voor die hit dan 10 jaar geleden.